Hey allemaal, in deze video ga ik jullie laten zien welke make-up en outfit ik draag met kerst. Ik begin met de make-up. Eerst breng ik foundation aan met een Real Techniques Beauty Blender spons. Dit is echt een heel fijne manier om foundation mooi in je huid te blenden. En het ziet er heel natuurlijk uit. Nadien breng ik concealer aan. Hiervoor gebruik ik mijn geliefde Maybelline concealer. En dit breng ik onder mijn ogen en op buisjes aan. Om mijn gezicht af te poederen gebruik ik een poeder van Essence. Het is echt heel goedkoop en heel fijn om mijn gezicht een lange avond mat te houden. Mijn gezicht is nu zo goed als egaal en nu ga ik verder naar de oogschaduw. Eerst breng ik een oogschaduwbasis van Catrice aan. Ik wil een vrij makkelijke en natuurlijk ogende ooglook creëren en daarom gebruik ik maar één kleur oogschaduw. Willen ze zeggen dat je 2 of 3 kleuren oogschaduw moet gebruiken, maar met 1 kleur krijg je ook al een heel mooi resultaat. Ik gebruik een zacht roze glitter oogschaduw van mijn Too Faced Natural Eye Palette. Een ooglook is niet compleet zonder wat laagjes mascara. En om mijn ogen frisser te doen lijken, breng ik eerst een huidskleurig potlood aan. Om mijn gezicht wat meer kleur te geven, breng ik een blush aan van Flormar. Het is echt een heel mooie blush met een klein beetje glitter. Om mijn lippen te verzorgen, breng ik een dun laagje Baby Lips lipbalsem aan. Mijn haar had ik al gestyled, maar dat staat niet op de camera. Ik heb eigenlijk alleen nog maar mijn haar doorgeborsteld en een klein beetje in mobiel gebracht. Het is natuurlijk belangrijk om lekker te ruiken en daarom gebruik ik een parfum van La Huitrou. Mijn outfit is heel simpel, ik draag gewoon een jurkje met een leuke bovenkant. Zo, dit was mijn outfit en make-up look. Ik hoop dat jullie het een leuk filmpje vonden. Bedankt om te kijken en tot de volgende keer. Bye!